meester. Ach, goed hoor. Kijk, hij is het meester. Nee, de melk moet je warm. Wat is er aan de hand dan? Wat doen we met hem? Hij zit niet een keer op schotelklapjes te geven. Hij was steeds verlegen ervan. Ja. Toen ging hij aan de drank en ik met het mes. Nee, dat ziet er goed uit. En de aardappels zijn ook afgeschild? Heb ik gedaan Ja, hoor. dat mag ik. Oh, je beurt Zijn jullie jullie dan goed onderverstand? Ook in Hoeft niet per se hoor, mag wel. Je mag wel heet water. Ook namelijk sneller. Dames en heren, als je de pan op het vuur zet, doe er heet water in, maar dat kookt sneller. Als je er koud water in doet, dat kan natuurlijk wel, maar dan moeten we wel langer wachten voordat het eindelijk aan de kook is. vol of niet? Nou, alles net onder water. En pas op hoor, dat je niet brandt, want het is heel heet. Wat in de heet? Dat is aan deze kant is warm. Ja. Oké, ja, doe er maar in. Doe maar wel goed. Een beetje saus erbij. Zout is dat. Een snufje zout.